Dus de lokale partij Vlissingen wil geen arbeidsmigranten op de locatie Lammerenburg? Dat is correct. John Dooms, Geoffrey Sips, lokale partij Vlissingen. John, de zon schijnt. Wat kan er misgaan? Dat het gaat regenen. Ja, en om dan maar even de beeldspraken te blijven, John. Donkere wolken pakken zich samen boven Lammerenburg, hè, want hier is wat aan de hand. Ja, natuurlijk. Er is een ontwikkelaar die complexgewijze huisvesting wil gaan realiseren hier. Zullen we eens even gaan kijken, John, waar het te doen is? Ja. Nou, daar staan we dan, John. Mooi grasveld. Hier zou het dan moeten gaan gebeuren, of wellicht moeten gaan gebeuren. Maar John, kan je iets even vertellen over het proces? Want ik denk dat in het hele proces dat daar veel vragen zitten. Ik zal het in het kort proberen te vertellen. Hè. De gemeente heeft een uitvraag gedaan voor complexe huisvesting buitenlandse werknemers. En zo'n ontwikkelaar die kiest dan zelf een plot uit, zeg maar. En dat is hier op deze plek. Maar hoe gaat dat vanaf nu ongeveer verder, in twee zinnen? De tijd die ze in eerste instantie kregen, die was op, zeg maar. Hè. Dus ze zijn nu aan de tweede verlenging bezig. En pas na de gemeenteraadsverkiezingen dienen ze dan een omgevingsvergunning in. En dan, daarna, gaan wij ernaar kijken als gemeenteraad? Ja, dat klopt. Wij zijn aan zet. Dan zijn wij aan zet en dan moeten wij er wat van vinden. En daar zijn we nu nog niet, natuurlijk. Nee, helemaal niet. Maar ja, het is verzet tot na de verkiezingen. Dus we moeten er nu wat van vinden. John, wat vinden we ervan? Dat dit niet de juiste plek is. En waarom vinden we dat? Kan je dat ook nog in één zin omschrijven? Een zin met een komma. Hè. Ten eerste is er geen draagvlak bij de inwoners. En ten tweede is dit, zeg maar, de entree van Vlissingen als je vanaf de kust Vlissingen binnenkomt rijden. En wij vinden dat geen geschikte plek voor complexe huisvesting. En als je van het eiland afkomt en Vlissingen inkomt, dan is het eerste wat je ziet een complexe arbeidsmigrant. En dat kan niet de bedoeling zijn. En John, dat is niet het visitekaartje wat wij willen hebben in Vlissingen. Nee, daar staan wij beslist niet voor ogen. We hebben hier veel liever mooie woningen, een mooie wijk. Iets waar we als Vlissingen trots op kunnen zijn. En waarvan toeristen bijvoorbeeld, of de andere inwoners van Walcheren zeggen van nou, kijk eens aan. Hier staat wat. Hier kom je Vlissingen binnen. Dus de bewoners van Lammerenburg, die vinden het ook niks. Speelt dat ook mee? Dat speelt zeker een rol, want in die omgevingsvergunning moet de ontwikkelaar aantonen dat er voldoende draagvlak is bij de mensen die in de buurt wonen. En dat is niet het geval. Duidelijk zo. Stel dat die arbeidsmigranten hier gehuisvest zouden worden, voor hoe lang zou dat dan zijn? Wat is daar het plan in? Dat zou voor 15 jaar zijn en dat is natuurlijk gewoon veel te lang als je in een stad aan het ontwikkelen bent. Hey John. Ik merk aan de mensen als je ze spreekt dat ze echt heel terughoudend zijn en eigenlijk heel wantrouwend ook zijn. En zeggen ja, wel leuk hè, wat jullie nu doen en wat jullie nu zeggen, maar wat gaan we dan doen na de verkiezingen? Ja, wij houden woord hè, man en woord te woord. Maar kunnen we dat woord dan nog eens een keer duidelijk op camera herhalen, dat het maar gewoon vast ligt wat wij van de locatie vinden? Wij vinden de locatie niet geschikt voor complexe huisvesting buitenlandse werknemers. Wij willen hier mooie woningen. Dus de lokale partij Vlissingen wil geen arbeidsmigranten op de locatie Lammerenburg? Dat is correct. Is dat de belofte? Dat is beloofd. Mooi, dat is duidelijk, John. Dit was hem, vlog 3 over de arbeidsmigranten in Lammerenburg. Vergeet niet onze website De Lokale Partij Vlissingen te bezoeken. Ik zal hem hieronder even met jullie delen. En als je vragen hebt of je hebt ook een idee voor een leuke vlog of je hebt nieuws, laat het ons even weten. Mail, app, persoonlijk bericht, stuur ons even. En dan staan John en ik misschien bij jullie op de stoep binnenkort. Toch, John? En daar maken wij de werk van. En of het nou slecht weer is of niet. Want Vlissingen gaan naar buiten als het stormt. Helemaal waar. Dankjewel.